De gemeente Achtkarspelen iepent de landelijke campagne Orange the World voor heel Friesland. Wethouder Tjibbe Brinkman trapet de campagne aan troch een vlag omheeg te hijsen, om zo omtinken te vregen van geweld te fraude. Oh, ik weet zeker dat het nodig is. De cijfers zijn schrikbarend. Dat je ziet dat 1 op de 4 vrouwen te maken had met huishoudelijk geweld. Dat 3/4 van uw vrouwen te mijn last had van seksuele intimidatie. Of we zien dat 1 op 8 dagen dat een vrouw vermoord wordt. En dat soort cijfers, ja, daar kan je nooit genoeg aandacht van gaan. En dan kan je voortgaan blijven. Nee, wie moet het benemen? Er gaat iets heel mis in uw maatschappij. De komende tijd staan er verschillende momenten op de planning dat inwoners mij of mij professionals en vrijwilligers in Peteer gaan kennen. Er komt ook een vraag mee van Orange the World, ik met informatie, we gaan ook lezingen houden. En ik vooral weer dat stuk bewustwording in uw gemeente en ook in de provincie en in het land. Het komt uit de Verenigde Naties bij, dus het is wordt wereldwijd aandacht aan voor het geweld, het zien vooral je. Hoe wilt het vooruit wie het een probleem is het voor een gemeente als Achtkarspelen ook het nodig om het bespreekbaar te maken. Het is natuurlijk een probleem wat heel moeilijk te ontdekken valt. Hè. Het is natuurlijk wel bijvoorbeeld met organisaties dat je een keer achter de vaardoor komen. Die misschien signalen of squalen die signalen opdoen. Maar het is natuurlijk een groot probleem achter de vaardoor en alles. Op het privéterrein. Dus, en om daar de signalen te herkennen, daar hebben we natuurlijk ook wel geerkomsten voor. Van wat ben eventueel signaal. Maar het blijft heel moeilijk.